Thank you.
In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Gaat u maar zitten. Welkom op deze bijzondere dag. 7/7/7. Die nog extra en meer bijzonder wordt, omdat het jullie huwelijksdag is. Marcel en Hanneke, rondom jullie en in verbondenheid met jullie zijn wij samen. Een beetje zenuwachtig op deze dag, een beetje rustig en een beetje stil. Maar ik denk, gaandeweg zal alles worden zoals jullie hopen en verwachten. Welkom aan jullie ouders, welkom aan jullie familie, jullie vrienden. Alle bekenden, alle mensen die hier naartoe gekomen zijn om deze dag, dit moment met jullie te vieren in verbondenheid. We luisteren naar het lied. Het is moeilijk om schuld te bekennen, gewoon maar te zeggen, het spijt me. Want je realiseert je niet hoe belangrijk het kan zijn om toe te geven, om terug te komen als je ruzie hebt gehad. Om schuld op je te nemen, al denk je dat je dat niet hebt. Het is ook moeilijk om zo maar te vergeven en te weten. Want voor fouten hebben we, wat voor fouten hebben we al niet gemaakt met dwarsheid en dommigheid? Door vaak niet te willen toegeven, door eigen fouten niet te willen inzien.
deze vergeving mogen schenken. Daarom bidden we. Amen. Vriendschap doet je houden van mensen, van de dingen van het leven, van de
kan beginnen op een dag dat je voor het eerst je gedachten met iemand deelt. Je weet wanneer ze er is, omdat je ineens niet meer alleen bent. Echte vriendschap woont voor de rest van je leven in je hart.